Stichting Rumas van directeur Emmy Hart. Die bestaat er 10 jaar en in dat kader zullen zij er een aantal activiteiten organiseren. Wat er allemaal gehouden zal worden in verband met 10 jaar Rumas, dat is vandaag medegedeeld op een persconferentie. Wij voeren nu naar deze persconferentie. Dat mensen ons gezien hebben, niet alleen in Suriname, maar ook in het buitenland. Wat Rumas eigenlijk doet is projecten. Wij werken met projecten. En projecten hebben we gekregen vanuit Aganar, vanuit UNESCO, vanuit UNICEF krijgen we straks ook eentje. We hebben PADF, we hebben iBridge, we hebben nog eentje, de staatsolie, en we hebben kansfonds nu die ons ondersteunt. We hebben ook heel wat trainingen verzorgd. We verzorgen trainingen aan scholen, in de gevangenis, aan leerkrachten, leerlingen, buurtorganisaties, trainingen aan instituten. We hebben wat dat betreft onze sporen verdiend. Maar dat kan je doen als je trainingen wil verzorgen, dan moet je deskundigheid in huis hebben. En wij kunnen stellen dat we zeker meer dan 12 trainers in huis hebben. Om Rumas draaiende te houden, moet je deskundigheid hebben. Rumas mag zich gelukkig prijzen met vrienden die deskundig zijn. We hebben niet 1, ik denk 2 à 3 psychologen die Rumas ondersteunen. We hebben maatschappelijk werkers, we hebben een gedragsdeskundige, communicatietrainers, geestelijke leiders, sportleiders. We hebben orthopedagogen. Dus als de regering luistert, dan kunnen we ons op de borst gaan slaan, moet ik niet zeggen, maar we kunnen trots zijn dat we een organisatie zijn waar deskundigheid is. Zodat we weten waarover we praten als we over drop-outs praten. We hebben gedurende de 10 jaren, Rumas is gestart in het huis van mevrouw Hart. Ik heb mijn huis ter beschikking gesteld en nog steeds is Rumas daar gehuisvest. Alleen hebben we nu poten bijgevoegd. We hebben een Rumas gezinscoaching unit, dat is aan de voorkant. We zitten nu in het huiswerkbegeleidingscentrum en we hebben sinds kort hebben we een afdeling public relation en andere poot is de attitudevorming. Ik ben in Amerika geweest en in Amerika vroeg men waar is die mevrouw waar ze attitudevorming doen. En toen besefte ik dat attitudevorming, wij doen het in het bos, het Nationaal Leger helpt ons daarbij. Meneer Vroom gaat erover praten. Het mooiste wat we ook doen is de job placement. Maar daar gaat meneer Tuwart over praten. Maar jongens die bij ons komen worden weer op school gezet of ze worden weer in een baan geplaatst. We hebben hele mooie dingen kunnen doen aan projecten. We doen mee aan beurzen, we hebben tentoonstellingen georganiseerd. We hebben goede samenwerkingen. Ik moet stellen dat de samenwerkingen heel goed zijn. Als we kijken naar de overheid, kunnen we zeggen dat het kabinet van de president altijd ondersteunt. De ministeries ondersteunen ook, financiën, sportzaken, nationaal leger, onderwijs. Dus wat dat betreft zitten we goed. Maar de bedrijven ondersteunen ons altijd. Als ik noem een Fernandes, een Staatsolie, een EBC, een Chris Roti Shop, DTS. Het is zoveel om op te noemen. Vandaar dat ik alvast wil bedanken iedereen die Rumas heeft ondersteund gedurende deze 10 jaren. Verder hebben wij een hele mooie samenwerking die we pas zijn aangegaan met UNICEF. Rumas heeft de UNICEF gevraagd om een 3-daagse workshop te organiseren voor scholen, 18 scholen. Dat is volgende week. En omdat we jaren zijn, denk ik dat UNICEF gezegd heeft, Rumas werkt hard. Dus we mogen deel zijn van deze 3-daagse workshop in de dierentuin. U bent alvast uitgenodigd, dinsdag, donderdag en vrijdag. Rumas heeft als lid van Ik Ben, ik heb het gevoel dat mensen niet precies weten wat Ik Ben is.
Ik ben dus het Integraal Kinderbeschermingsnetwerk in Suriname. En RUMAS is lid van het Integraal Kinderbeschermingsnetwerk. En van daaruit mogen we die 3-daagse workshop ondersteunen. Ik ben ook lid van het JAAR, dat is het Jeugdadviesraad van het Jeugdparlement. Dus daar mogen we ons ook gelukkig in prijzen. Als we kijken wat RUMAS gedaan heeft, kan ik stellen dat opmerkelijke dingen wat we gedaan hebben. RUMAS is in staat geweest om een heel jaar, een schooljaar, een school te draaien voor 1 leerling. Je kunt zich afvragen, hoe doe je een school voor 1 leerling? We hebben leerkrachten ingehuurd en elke dag was 1 jongen van een SO, een speciaal onderwijs, was hier bij RUMAS voor een schooljaar onderwijs. Dus wat dat betreft zeggen we dat we heel trots zijn op RUMAS wat dat betreft. Wat we ook hebben gedaan, wat we echt leuk vinden, is dat we een huis hebben gerenoveerd voor een minstbedeelde. En dat heeft mij RUMAS een award opgeleverd, dat wij voor een minstbedeelde een huis konden renoveren met onze jongens. Dat vinden we ook een opmerkelijke gebeurtenis. RUMAS heeft opvangtehuizen gehad, maar je kan geen opvangtehuis draaien als je geen goede begeleiding hebt. Vandaar dat we dat terug hebben gegeven. Ook een opmerkelijk ding wat we hebben gehad is van Roosevelt Goldmine. Hebben we 2 jaar donatie gehad om onze RUMAS personeel in de bloemetjes te zetten. Voor ons was dat een top, omdat nooit wij iets voor onszelf hebben kunnen doen in Suriname. Wij geven, maar we hebben nooit teruggegeven. En Roosevelt Goldmine heeft terug kunnen geven dat wij aan onze personeel iets kunnen geven. Ik wil daarmee volstaan. Dan wacht ik op de vragen, maar wat ik zeker wil doen is om iedereen te danken, omdat wij een christelijke basis hebben en we willen God alvast op de eerste plaats zetten. Zonder de hulp van de Heer God daarboven hadden we dit nooit gehaald. En wij weten, Hij is een trouwe God. Wanneer Hij begint kunnen we doorgaan. Dus we gaan vanaf augustus gaan we op naar het volgende 10 jaar. Ook aan de pers, alvast bedankt, dank, want jullie waren er altijd. Heel hartelijk dank. En dit was TBN Prime Alert van woensdag 7 augustus 2019. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 874-93. Nogmaals, 874-93. E-mailen kan naar tbnprimealert@gmail.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.